zout, zet de zwezerik met koud water op. Laat het aan de kook komen en spoel de zwezerik af. Breng water en zout, foelie, Spaanse peper, wortel, peterselie, tijm en zwezerik aan de kook. En kook de zwezerik in 20 minuten gaar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Laat de zwezerik uitlekken en verwijder vet en vliezen. Bewaar kookvocht, leg de zwezerik tussen twee plankjes. Verzwaar het bovenste plankje met een gewicht. En laat de zwezerik op deze manier 30 minuten staan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 enzovoort. Maak kalfsvlees en vetspek, tweemaal door de vleesmolen en vermeng het. Zout, nootmuskaat en een eetlepel slagroom. Snijd de zwezerik in plakken van ongeveer 3/4 centimeter dik. Bestrijk deze aan één kant met eiwit en strijk hier een laagje van het kalfsvleesmengsel op. Wentel de plakken van het eiwit en vervolgens door paneermeel. Verhit de boter in een koekenpan tot de boter lichtbruin ziet en bak hierin de plakken. Bak de zwezerik op laag vuur. Aan beide kanten bruin. Schenk ze op een voorverwarmde schaal. Stierende slagroom bij de bakboter. En koer, en koer, en koer. Alle aanzetsels los van de bodem van de pan. Schenk de jus over de plakken. Zwezerik